We beginnen met het bericht dat er voorlopig geen energie uit afval zal worden opgewekt. Het is misschien een teleurstelling voor veel mensen, maar het idee om een energiecentrale te bouwen om afval te verbranden in Malpaís of ergens anders op Curaçao blijft voorlopig een illusie. Studies tonen aan dat een energiecentrale op de stortplaats om elektriciteit op te wekken niet haalbaar is. Als men kijkt naar wat het zou kosten om een dergelijke centrale te laten draaien en aan de andere kant wat het Aqualectra kost om te opereren, vooral gezien het huidige tariefniveau, dan blijkt zo'n centrale niet rendabel te zijn. Dat is de conclusie van de heer John Amarica van Celicor. Dat heeft hij getrokken na het analyseren van de resultaten van studies die een tijd geleden zijn uitgevoerd. Hij zei dat gisteren in het begin van een bewustwordingscampagne, onder meer van Celicor, waarbij hij aangeeft dat het belangrijker is dat de bevolking zich meer richt op recyclen van afval. Want op dit moment wordt al het afval bij elkaar gestort, waardoor het moeilijk is om recyclebaar materialen